Views is een multimediabedrijf. Dus wij zijn eigenlijk gespecialiseerd in het maken van allerhande audiovisuele producties. En dat gaat van reclame tot bedrijfspresentaties, tot live events, streaming. Dus eigenlijk alles wat eigenlijk met audiovisuele content te maken heeft. En daar ga ik tot op zoek naar die op de juiste plaats en op de juiste manier gaan brengen. Dat echt een meerwaarde is voor de klant. Je ziet heel veel mensen die vandaag wel de twee doen. Maar ik geloof erin dat als je echt je ergens in wilt specialiseren, dan moet je de keuze maken. Ja. Het is wel heel belangrijk dat een cameraman die kan monteren. Dat moet geen topper zijn, maar die moet wel kunnen monteren. En ik ben ook van mening dat een monteur, regisseur ook een camera moet vastgehad hebben. Ja, om te snappen wat de andere juist gaat doen. Omdat als je morgen gaat filmen en je zegt van ja, ik film maar wat, en je hebt nooit gemonteerd, dan ga je nooit een gelukkige monteur hebben op het eind van de rit. Nee. Want die gaat altijd heel hard moeten gaan zoeken naar van oké, hier kan ik niet meer weg, daar kan ik niet meer weg. En zodra dat je eigenlijk als cameraman een beetje weet van oké, dat heb ik nodig voor montage, dan ga je zien dat die montage gaat sneller gaan, want die beelden passen achter elkaar, dat werkt. Ja. En dat zijn dingen die dan wel perfect in elkaar samenvloeien. Het concept is heel belangrijk. Branding vandaag binnen de video is ook heel belangrijk. Is gewoon goed gaan kijken van hoe kan ik toch mijn klant perfect in die video gaan verwerken, ook naar logo toe, naar benaming toe, naar hoe dat je het opbouwt, om daar het maximaal uit te halen. En dan natuurlijk ook dat mensen gaan blijven kijken. Als we gaan kijken, een aantal jaar geleden had je een video van 10 minuten en dat was dan de bedrijfsvideo moet 10 minuten lang zijn. Ja. Die vraag krijgen we soms nog. Ja. Waar dat wij sowieso altijd zeggen van we doen dat beter niet. Nee. Ga naar 1 minuut, ga naar 45 seconden, ga naar 90 seconden. Ga iets in die compacte films gaan en misschien maak je dan verschillende die op verschillende elementen kan gebruiken, op verschillende onderwerpen kan gaan gebruiken en zet die op de juiste manier in. Dan ga je veel meer rendement halen uiteindelijk van de investering van de video, terwijl dat je toch die content gaat maken. De perfect flare. Ja? Omschrijf dat eens nader. De perfect flare. Nee, dat kan gewoon een beeld zijn dat op dat moment, en dat kan overal. Dus het kan soms zijn dat je ergens op locatie bent en aan het filmen bent en daar echt gewoon een beeld maakt dat je onmiddellijk ook ziet van dit is leuk. Je ziet het ook op het moment dat je het maakt. Ja. Je hoeft bij wijze van spreken niet meer terug te kijken. Nee. Je weet eigenlijk al... Het risico is zelfs groot als de monteur zegt ik gebruik het niet, maar mijn moment zit sowieso daar. En anderzijds, en dat merkten we de laatste tijd minder, dat we het eerder ook nog met Jeroen nog over gehad, dat is de feedback van klanten. Omdat natuurlijk, we hebben nu ook mensen bij ons op kantoor die een deel van de communicatie met de klanten doen naar opvolging toe. Dus wij hebben niet altijd de laatste mailwisseling nog mee. En ik was onlangs in de mail even aan het kijken en ik kwam ineens allemaal feedback tegen van klanten van top, ziet er super uit. Ja. En dat was uiteindelijk ook nog iets dat ik had van kijk, dit is ook wel een... Uiteindelijk doe je het daarvoor. Uiteindelijk doe je het daarvoor, ja. Ja. En dat je echt zegt van oké, we slaan erin om keer op keer toch een product af te leveren dat we juist product brengen of juist de film brengen waar de klant echt tevreden mee is. Een moeilijke beslissing is nog iets eerder geweest. Dat is voor mij de overstap naar het ondernemerschap, naar het zelfstandig zijn. Daar heb ik heel lang over gedaan. Ja? Ja. De stap in het diepe leek het dan? Ja, dat was echt een sprong in het diepe. En ik heb altijd een mooi beroep gehad of altijd mooie jobs gehad bij andere bedrijven toe. Hoe oud was je toen je dat is ondertussen, ik denk 31 denk dat ik was. Ja. En dat was altijd van die onzekerheid die eraan vasthangt. En zeker omdat ik ook vanuit andere sectoren kwam en ik ging eigenlijk een vak uitvoeren waar ik eigenlijk nog niet, eigenlijk veel te weinig ervaring professioneel in had. Ik heb het enorme geluk gehad dat ik mij heb kunnen omringen door mensen die ik goed ken, die mij eigenlijk mee op sleeptouw hebben genomen en eigenlijk de branche hebben ingetrokken. Maar dat was voor mij echt een sprong in het diepe. Al een paar nachten over nagedacht, wakker van gelegen. Heel veel nachten. Heel veel nachten. Ja, klopt. Dat is verschrikkelijk. Ja, maar ik kan me voorstellen dat niet altijd de mening hetzelfde is. Nee, een van de mooie dingen dat ik ook in de jaren heb meegemaakt is, ik heb ondertussen ongeveer een kleine 500 CEO's geïnterviewd. Ja. En het mooie eraan is, en dat heb ik eigenlijk door de jaren gezien, ik kom heel vaak, en ik noem ze persoonlijk de komische duo's. Dat is in heel veel bedrijven waar je 2 zaakvoerders hebt. Ja. Waar ook het echt 50-50 is. Dat zie ik geregeld in bedrijven terugkomen. En heel vaak werkt dat heel goed.
En nu werkt het heel goed. Ja. En de reden daarvan is ook vaak, je remt elkaar af en je duwt elkaar. En dat laat u over heel veel zaken 2 keer nadenken. En dat is langs de ene kant een enorme frustratie, maar langs de andere kant ook enorm geluk. Drive, ja, een enorme drive. Omdat je soms hebt van, je wil gas geven in een richting, de ander zegt van nee, we gaan het niet doen. Oké, dan eens even nadenken van, ja, zijn we daar wel zeker van? Of je vindt misschien toch van, je gaat er verder over nadenken, misschien toch argumenten van toch zeggen, nee, we moeten het wel doen. Ja. Of je kan echt zeggen van, ja, nee, hij heeft daar gelijk. Ja. We moeten toch een andere piste kiezen. Bij mij is het bijvoorbeeld naar investeringen. Ik ben altijd op zoek naar de laatste nieuwe technologische ontwikkelingen, nieuwe camera's en zo verder. En Jeroen, omdat hij ook meer op kantoor met montage bezig is, is daar niet zo mee bezig. Nee. Dus ik wil dan dikwijls zeggen, van, ja, we gaan die zotte kosten doen. We kunnen nog wel een half jaar met dit materiaal. Inderdaad. Ja. En dan is het voor mij soms van, ja, ik zou het wel willen, maar eigenlijk heeft hij gelijk. Ja. En dan is het wel dikwijls zo die balans gaan zoeken. Je houdt elkaar in evenwicht. Ja, klopt. Ja. En dat werkt eigenlijk fantastisch goed. Okay. En als ik dan ook gekeken heb van de mensen die ik geïnterviewd heb in het verleden, zie ik het ook heel vaak. Okay. Heel veel discussies, maar achteraf wel, daardoor kan je wel veel betere keuzes maken. Week op week gaan bekijken. Dus wij zitten nu, ik heb met mijn vriendin, en het klinkt heel fout, ja. Maar wij zondagavond bekijken van wat gaat de komende week brengen. Ja. En hoe gaat het met de kinderen en zo verder. En dat we echt gewoon gaan kijken van oké, hoe plannen we de week die eraan komt. Ja, misschien geeft dat wel een beetje rust ook. Dat geeft rust, ja. Maar het is alleen, ja, we moeten dikwijls, en dat is typisch ook in onze branche denk ik, moet je gaan kijken van oké, want de ene dag ben je om 8 uur 's avonds thuis, de andere dag ben je om 4 uur 's avonds thuis. Ja. Dus het is nooit een zekerheid van nee. Hoe laat. En ook het moeilijkste bij ons ook van, je weet ook niet altijd hoe laat je thuis gaat zijn. Nee, er zit geen vast einduur aan. Nee, er zit geen vast einduur aan. Soms wel, maar heel vaak is het dat het wel, ja, dat het uitloopt of er komt iets tussen of het is. En dat is even wat aanpassen en daar ben ik wel blij op dat zij ook ja, door de jaren heen dat heeft weten met te leven en te accepteren. Dat is ook wel nodig. Ja, absoluut. Zonder is het dan lukt het niet. Dan lukt het niet. En dat is ook iets in onze sector, dat is als dat niet lukt, ja, dan weet je dat het daar fout gaat lopen. Bezig is, of? Heel weinig, heel weinig. Het is heel vaak dat toch... Het houdt ook op bij Lanaken, maar zei ik. Ja, dat merken we heel vaak, dat toch daar niet verder gekeken wordt. En ik denk dat je als je een keer wel die connecties hebt, dat je daar wel op kan bouwen en kan groeien. Het belangrijkste is doorzetten. Als je 300% gelooft in wat je gaat doen en je blijft ervoor gaan, dan lukt het altijd. Dat is een van de dingen dat ik voor mezelf heb meegemaakt. Dat ik zie bij collega's rondom mij die afhaken omdat het eens een keer tegen zit. Maar ik geloof erin als je echt 300% gelooft in wat je gaat doen, dat je er sowieso in slaagt om het te halen. En dan omring je ook met mensen die weten waar ze mee bezig zijn. Ja. En die advies kunnen geven. Die denken dat je alle kennis zelf al bezit. Nee, en ook probeer die ook zelf niet te bezitten. Nee. Je ziet het, en het gaat ook naar de financiële voorbereiding, de businessplan, het financieel plan. Bespreek dat met mensen die in het ondernemerschap zitten. Die zicht hebben van is het realistisch wat je hier denkt? Want dat zie je heel vaak bij ondernemers die starten en die zijn blij bij ons met videoopdrachten met 2 opdrachtjes per maand en ze hebben daar €2000 voor binnengekregen. Dan denk ik van ja, nee, dit is niet... Dat is leuk voor de korte termijn. Klopt. Ja. En als je zegt van ik wil voor mezelf iets opbouwen of laat staan zelf voor een bedrijf op te bouwen, dan moet je echt wel anders gaan denken erover en je daar anders op gaan voorbereiden. En dat is een van de dingen dat je toch, even bij mezelf ook gezien heb, ik was er ook niet mee bezig in het begin. Ik was creatief bezig. Ja. En dat je toch gaat zien van dat is ook geëvolueerd door de jaren van oké, dat creatief is belangrijk, maar je moet wel zien dat dat ergens op een sustainable manier wel kan groeien. Ja. En dat is denk ik ook een van de belangrijke punten om mee te